Ja, is aan. Leef Lu, we zijn nu in het Prinselijk Paleis. Met Force Frits, de hele delegatie is hier. We gaan dadelijk naar binnen naar het Prinselijk Paleis. Alleen we gaan aanslaan. we gaan Thijs in het zonnetje zetten, want Thijs heeft vandaag zijn master architectuur afgemaakt. En dan gaan we hem ook stiekem voor decoreren. Maar dan gaan we er eerst rustig voor naar binnen. Dus nou, ik zou zeggen, kom maar met. Want deze is natuurlijk echt de vlogger, maar nu doe ik het een keer. Hè. Er zijn nog het meer lui binnen. Zoals het is. Witte poort zo. Witte poort is ook. Proost. Dankjewel. Als toen eens even de kantjes. Ja, ik ga. Rustig maar. Als je me nog aan de poort aanbiedt. Yes, sir. Hallo. Dit is onze master vlogger en ook nog nu natuurlijk. Master afgestudeerd. Master afgestudeerd in de... Moet ze maar recht houden, hè. Dit is zeg maar... ik geef dich even een snelcursus. Ja. De film zo Ja. en een Hilsen ook zo. Goed. Heb ze wel nog maar Maar 4 minuten? ja, ik heb... Oh shit. Hoe bist je master geworden? Ik ben Master of Science, afgestudeerd ingenieur voor de studie Architecture, Building and Planning. En dan raak ze zo horen van Kien. Eerst mijn griezen horen en daarna alle horen. Nou, ik heb mijn griezen gelukkig nog. Maar daarvoor heb ik dich natuurlijk al een klein cadeautje gegeven. Ja, klopt. Maar... Flesje hoeven. Nee, een cadeaubon. Oh ja. Dat, ik wou van een cadeaubon. Maar we wouden dich nog extra in het zonnetje zetten, dus daarom ben ik blij dat de vorst hier is. Hoi vorst. Dat de vorst erbij is. Want ik denk dat ze toen natuurlijk een jaar ouder zijn. Niet alleen voor wat ze dit jaar deed, want wat ze met het vloggen deed, denk ik dat het niet alleen voor mij super chic is, maar ook voor de Marotte super chic is. Kijk maar voor ze. Vol onder de indruk. Helemaal niet. Want doe als dingen zijn wat nu niet zijn, wat extra chic is om te zien wij allemaal ermee bezig is. En wij allemaal zoveel mee te tijd voor de vaste lopen. Daarbij deed ze ook nog heel veel voor de harmonie. Als ik zeg heel veel, zeg ik heel veel. Ja. Een carré afgelopen jaar, de theaterconcerten, Planet Earth is toppunt. Dat had ik binnen die master gekost volgens mij. Nee, Dus- dat, allemaal ingecalculeerd. Ja. Dus dat was het hoofdjaar extra. Maar dan wil ik dich veel bedanken en feliciteren. En natuurlijk omdat ze mijn allerleefste broer geweest. Kijk. Houd hem omhoog, zo. Houd hem erin. Ik dacht dat je het ding alleen maar moest vasthouden. Maar... Ik pak de controle even. Het heeft onze prins Bart II behaagd om zijn leefste brouwer dit jaar de jaarorde 2017 te geven voor al de goede dingen die de hoogheid aan dit heeft verteld. Aanslagen. Papa. Oh, goed geld. En nu komt het. Nu mag ik ze hem afsluiten eigenlijk. Hè? Nee, doe best hem begonnen. Doe dan mag je maar- Sluiten met die motto af. Oké. Nee, doe eens een chic motto. Ik ga een chic motto. Thijs had eigenlijk, doordat hij nu afgestudeerd is, had er ook een motto bedacht. Want nu kent het los. Nou, laat me horen. Mijn vloggersmotto voor dit jaar is: laat de vaste lovend maar beginnen, want mijn diploma is eindelijk binnen.